Hey dear vrienden, ik was onderweg om foto's te gaan maken en ik zag een auto deze jonge quickstart aanrijden. Nu, één oogje blijft volledig dicht, voor de rest niet echt iets op aan te merken bij deze quickstart. De ouders zitten ook in de buurt, heb ik ook al gezien. Maar ja, er komt iemand hem ophalen van het White Dove Taxi Team. Ik zelf kan hem helaas niet brengen naar het VOC in Herenthout. Ik hoop dat die personen gaan zeggen dat hem helemaal niks markeert. En dat kan hem gewoon de vrije natuur terug in. Ik probeer ook zoveel mogelijk dieren te helpen. En deze krijgt natuurlijk sowieso heel goede zorg. Prachtig. Maar helaas worden er heel veel dieren aangereden. En veel mensen staan er niet bij stil.